Zo, een bijzondere goedenavond mensen. Ja, af en toe is het een beetje behelpen en een beetje hasten, ook af en toe. Maar ja, dat mocht de pret niet drukken. We weten allemaal, en dat zullen we allemaal kunnen onderschrijven, denk ik. Kerstmis, dat is de mooiste tijd van het jaar. Zonder meer. Ja, misschien op de carnaval nog, maar de echte kerstsfeer, dat weten we allemaal, die haalde eigenlijk alleen maar in huis met een echte kerstboom. En wie moet er elk jaar gaan halen? Precies, wij, de mannen. Ja. Wette waar wij zo van balen, elk jaar de kerstboom halen. De boom die moet de kamer in, anders kunt het kindje niet. De allerbeste boom wordt uitgezocht, maar dan huurde toes, wat had het nou weer mij gebracht? Wat toch een schemelscharminkel, noemde gij dat een den? De ruzelde al in de winkel, grote haaien ze door zeker gen. Wat komde mij toch met een dinga, gen een top en van onderen kaal. Ik wou toch ook een gloed aan, en wat had er wel niet voor betaald. Het buurmke wordt toch maar gezatte, bij het krepke met de rete matten. De buurvrouw kunt en zegt ik droom, maar wat een mooie boom, wat hij van mij toch weer doet gezocht. Ik zeg nog tegen hem, wat had hij nou weer mij gebracht? Wat had hij alweer aan laten smeren? Kunde gij gaan niks alleen, dat is niks en kan ook niks meren. Den dat is veel overbien. We moeten mijn lemkes, mijn ballen, het is een ding wat toch nergens op stelt. I is ook zo klein uitgevallen, en wat hadden er wel niet voor betaald? En wat hadden er wel niet voor betaald? Maar dit is het laatste jaar dat ik hem heb gehaald. Hoppa. En daar gaan we nou zeker voor de televisie meteen door naar de reclame. Want er zien ontzettend leuke reclames op televisie, mensen. Maar er zien ook reclames, schijt me door van uit. En die reclames die zitten nou net bijna elke keer bij de boodschappen. Reclames over mondverband, met of zonder klittenband. Het liekt of half Nederland always ongesteld is. Het is elke man de kwer en kruis, maar al die vrouwen op een buus met vleugels aan het inlegkruis vingen het geweldig. Welk absorbeert het best? Welk is dunner dan de rest? Door en blauw getest. Nationale maandverbanden. Wat er ook gebeurt. Milieubewustzijn, dat is het woord waar tegenwoordig bijna alles om draait. Ja, en er zien mensen die zien wordt zo milieubewust dat ze het afval ook voor netjes gescheiden inzamelen. Ja, en scheiden en scheidingen, dat zien ook voor de gewoonste zaken van de wereld. Want het komt zelfs in de beste families voor. Luister maar eens. Het stong in story en privé. Tralalalalala. Oranjes scheiding nummer 2. Tralalalalala. Want zij toen prinses Christine. Tralalalalala. Ik kan mijn man echt niet meer zien. Tralalalalala. Doei. En niet alleen in Nederland komt het in de beste families voor. Laten we ook maar eens even in Engeland gaan kijken naar Charles en Diana. Bye bye die. Bye bye kroonprinses. Goodbye to Charles. Zwaai zwaai goodbye dear die. Zwaai zwaai goodbye dear die. Al dat geroddel kreeg een start. Charles en Diana en paar apart. Wat een sensatie, heet Charles misschien. En laat relatie
met ons Christine. Bye bye die, bye bye kroonprinses. Goodbye to Charles, zwaai zwaai goodbye dear die. Zwaai zwaai goodbye dear die. Ja, we blijven nog heel even bij het koninklijk huis, want dat hard rijden, dat zit er bij de prinsen blijkbaar zo'n beetje in. Ja. Het zal wel het Duitse bloed en de familie zien, dat kikken op snelheid. Oh, nee, ben je allemaal. Nee, dat klopt. Bij Iene zeker niet, maar bij Willem-Alexander wel. Prins Willem-Alexander, den hij ineens een ander, want Trix vond die vorige maar niks. Ze waaien met z'n tweeën in Oostenrijk gaan skiën, samen fijn op stap in de auto van pap. Ze gingen onder het rijden, blijkbaar handje vrijen. Willem was vol vuur, een hand maar aan het stuur. Toen wij door naar de Volvo zogen, gingen wij ons avond vroegen. Het Willem-Alexander soms ook te hard gescheurd. Maar echte roddelbladen, die kenden geen genade en schreven zo'n ongeluk, dat's in een wip gebeurd. Ja, we waren eigenlijk van plan geweest mensen om even over met de deur in huis te vallen. En dat had je ook wel gekund, maar in de Mijlderse kerk, daar gaat dat niet zomaar. Want wilde daar moeten de algemene bezoekers om die witte Madonna en de keer gaan bewonderen, dan moeten zelf en de sleutel hebben. Ja, en door allemaal in Trammeland om dat beeld kunnen nimmer zeggen dat dat onbevlekt ontvangen is. Maar ze hebben nou een beeld, ze haaien en de kuster, en dan zien er die in de sleutel hebben, maar ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. In de Mijlderse kerk, daar stond ineens een beeld van die witte verschijning, schrok de kuster zich als wild. Voor geen pro-ecclesia en net geen jubileum. Het beeld dat bleef de kuster niet jubileum te deum. Ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Straks giert de paus uit Rome die zaak nog controleren. Hij komt de kerk en het beeld met en bezoek vereren. Maar de paus is en de poel, wat zal den dadelijk balen als je bij de kerk wordt opgepakt als en een illegale. De commotie om dat beeld wordt onderhand enorm. Straks giert het nacht ontaarde in een tweede beeldenstorm. Dan nou het dan de paus toch nog het laatste woord. En wordt het beeld met de bijersgroep heilig verkloord. Maar ik heb de sleutel van de kerk nog niet. Ik wil erheen, maar erin kan ik niet. Ik wil door nog wel eens even praten met God, maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Maar ik kan er niet in, want de deur zit op slot. Want de deur zit op slot. Binnen. Tja. Moordezaak van Wel die bestond het afgelopen jaar een precies te zien 125 jaar. En ongekend jubileum mensen, niet te geloven. Maar één ding is bij Van Wel in al die 125 jaar eigenlijk amper veranderd. De moorde. In de
winkel vaarwel. Vaarwel. Hangen geen kleertjes van Chanel. Va Chanel. Nee, die hele deuren zien door niet te bespeuren. Mademoiselle. In de winkel vaarwel. Vaarwel. Hangt het grotere model. Hele grote model. De dames die er komen, zulke kleertjes met bloemen. Bevik vaarwel. Nee, het chique. Het artistieke. Meer het klassieke. Zeg maar gerust het antieke. Toch hangt een sfeer van nostalgie. Nostalgie. En degelijke lingerie. Lingerie. Alkeurige corsetten en niks van dat kokette. Oud Paris. Het is allerwets maar oetgekind. Oetgekind. Maar modezaak vaarwel verdwint. Modezaak vaarwel verdwint. De naam die gaat verloren, alleen dochters zijn geboren. Nou, het schijnt. De ouderen klagen. Waar strakjes te slagen. Wees ik geen jonge blagen. De topshop komt niet meer in vragen. In de winkel vaarwel. Vaarwel. Giet voor de laatste keer de bel. De winkelbel. En zou je me daar op binnen, hoe het zo'n nieuwe zaak beginnen? Ik denk van wel. Ja, als mensen wel eens zo'n verloren zondagmiddag of avond hebben, dan komen ze meestal op het geweldige idee om gezellig een stukje te gaan wandelen. En dan kunnen je een oors kiezen uit de Moelberenbos of al wandelend ook nieuwsgierigheid gaan bevredigen in ons nieuwe week hier, Daak Kapellerhof. In Kapellerhof, daar gaan we kijken naar de nieuwe Horsterieken. Maar wat zien die huis toch chic. Al duurder dan 300.000 piek. Met de fiets of liever nachtenvoet. Lekker langzaam, want daar zitten alles goed. En de weg is geen weg, maar is een laan. En iedereen den heet of hij een goeie baan. De hele van de huis, dat zie zo'n witte. En in de tuinen kunde iedereen nog zoers in zitten. Er wordt getummerd en genummerd en gesjouwd. En heet Jong Nederland door soms een blokhut gebouwd. Bejaarden komen kijken naar die kust. Als een stel toeristen in een Jannabebus. Door woont Wieke Derks en door de burgemeester. En vruchter dan hier, hè? Waar woont Jan van Heister? Daar woont Jochem Cox. En dat wat op den hoek toch stiert. Maar nimmer lang omdat ze zeggen dat hij alweer voor hoe ze giert. Ja, hoe ziet in de gemiddelde Horster hoeskamer de zondagavond roet, mensen? Zorg. Zorg, ja. Ja, want het is nou even afgelopen, dat klopt. 6:30, Studio Sport. Studio Sport. Maar om 10:00 zaten we allemaal klaar voor Maya Eksteen met Lief en Leed. Zondagsavonds om 10:00 komt Maya. Er is weer psychologen voor. Bij Maya. Het is ordinair of heel pikant. Bij Maya. Daarom is het interessant. Bij Maya, oh lelle bel van lief en leed. No Maya, nee mijn verhaal vertel ik niet. Zondagavond, RTL, bla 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 bla. Is hij dik, te dun, te kort? Oh Maya, gaat er elke avond op de hort. Oh Maya,
de G ook aan SM. Oh, maar ja, of zie je en een man met een vrouwenstem. Oh, maar ja, oh lelle bel van lief en leed. No, maar ja, nee, mijn verhaal vertel ik niet. Zondagavond, RTL, bla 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 bla. Wie vreet er met de kapeloon? B, maar ja, hoeveel wordt er weer vreemd gegaan? B, maar ja, hoe dik wordt het per week gedaan? B, maar ja, hoe lang kun je hem laten staan? Met een parkeerkaart, oh maar ja, oh lelle bel van lief en leed. No maar ja, nee, mijn verhaal vertel ik niet. Zondagavond, RTL, bla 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 bla. Beste mensen, het was ons vanavond weer een genoegen en dit keer een bijzonder genoegen omdat je letterlijk en figuurlijk voor een prinselijk paar staat en voor een, maar ook van een andere kant weer voor een hele mooie prinses staat op te treden. Wij wensen u allemaal een bijzonder mooie vastenavond en wij nemen afscheid op de manier zoals we dat altijd doen met ons motto voor de vastenavond. 2, 3 en 4. Mensen, nee brakkesieren, bekijk het leven van de blije kant. Me moet het kwaad met het gooien nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 nee praktiseren, al giet het schemel en is het leven zoer. Zolang de wereld draait, is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld draait, is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Dank u wel. Dank u wel.